Hallo allemaal, welkom in Anaheim. We zijn hier op de NAMM Show en ik neem jullie de komende 3 dagen weer mee langs alle nieuwe producten. Vandaag dag 1. Gaan jullie mee? We staan hier op de stand van Sabian. En ja, anders dan dat je misschien zou zeggen aan de pokkenherrie hier. Sabian heeft een nieuwe soort bekken, de Frequency Reduction Series. Feitelijk wat ze hebben gedaan is, ja, ze hebben een beetje de middenweg tussen een normaal bekken en een Silent Symbols genomen. En nu hebben we dus een bekken met gaatjes erin, waardoor het minder volume geeft. Maar wel gewoon nog eens een echt bekken klinkt. Ik ga proberen jullie er wat van te laten horen. Dan hebben we hier nog een hi-hat. Let op de gaatjes hier rond de rand. Remo heeft die schijners verzonnen. Ze hebben hun normale emperorvel genomen en daar een kleurtje aan toegevoegd. En dat doen ze in 6 verschillende tinten. Loop even mee. We beginnen met zwart. Of rood. We hebben blauw. Groen. Dan gaan we snel naar deze kant. Even oversteken. Dan hebben we nog geel. Oranje. En rood. Die kleuring die erin zit, is eigenlijk dezelfde techniek die ze gebruiken om graphics op hun vellen te zetten. Heeft geen invloed op de klank, zegt Remo. Vooralsnog alleen verkrijgbaar als Emperor en als P77. Dus zeg maar een Emperor met een extra verstevigingsdot erop voor op de snare drum. Dit is de 16-inch Sweet Hi-Hat. De Sweet reeks is nieuw binnen de K-serie. Hi-Hats, crashes. Dit is 16. 17. 18. 19. En 20. Hi-hats zijn er 15 en 16. Loop even mee, want ze hebben ook nog een mooi rijtje met rides. Hier horen we de 21 al. Kijk, dat is lekker makkelijk, hoeven we niks voor te doen. Gaan we even door om deze meneer heen. Er is namelijk ook een 23 inch. Dat is een behoorlijk grote jongen. PDP heeft een aantal nieuwtjes. Allereerst hebben ze een nieuw logo. Dit is het nieuwe logo. En als je een klein stukje naar beneden kijkt, dan zie je meteen een signature snare drum in de concept series. Dit is een Eric Hernandez Piccolo. Die is er in een 14x4. En een 13x4. Die 13x4 die staat hier niet, omdat Hernandez kennelijk het enige momenteel bestaande model zelf in gebruik heeft. Gaan we even omhoog. En dan zien we een andere bekende naam. Dit is namelijk een Chad Smith signature in de PDP-serie, gemaakt van naadloos acryl. En die is er in 12x6, in 13x7 en in 14x6. Die 13x7 die hier staat, die is gesigneerd, maar dat is alleen dit exemplaar. Gretsch bestaat 135 jaar dit jaar en dat vieren ze met een aantal hele exclusieve trommels. Dit is de eerste. En dit is een handgegraveerde snare drum. Dus iedere snare drum is min of meer uniek. Worden er precies 135 van gemaakt. Nou, dan gaan we nog even een stukje opzij. Classic Mahogany. Die is er in 2 soorten.
Dit is een set met een 14 inch bij 22 inch kick, dus 22 diameter, 14 diep. 12 tom en 16 bij 16 floor en een bijpassende snare drum, 14 bij 6,5. Let ook op de spanranden met de klauwtjes, echt super vintage. Ophangbeugel dan weer niet, maar je wilt niet te veel concessies doen soms. Gaan we even opzij naar deze. Dit is een jazz setup. Een 18 inch kick, 12 tom, 14 inch floor tom en een 14 bij 5 inch snare drum. Die dark emerald kleur, dat is wel grappig. Degene die hier verantwoordelijk is voor de productontwikkeling, die vertelde mij namelijk dat de lak die ze erop zetten eigenlijk blauw is. Maar door het natuurlijke kleur van het mahonie wordt het dan groen. Van deze sets worden er, van deze worden er 28 gemaakt. Van die worden er 40 gemaakt. En dan kun je ook nog 27 kits in deze setup, maar dan met die kleur krijgen. En 40 omgekeerd in die setup met deze kleur. In totaal hebben we het over 135 drumstellen. Als je nou een kleurtje wil wat een beetje knalt, dan zit je bij de Renown zit je heel goed. Dit is Copper Sparkle, een nieuwe finish. Het is een lak, het is geen rap. En een ontzettend grove glitter erin. En ja, je ziet het al op de video. Het licht knalt alle kanten uit. Echt een spektakelfinish. Wil je wat meer vintage hebben, zeg een beetje jaren 60, 70. Catalina Club in Blue Satin Flame. Dit is een rap natuurlijk. En er is er nog één. Dit is een Broadcaster in een Black Satin Flame. Het is 5 voor 6, de eerste dag zit erop. Ik hoop dat jullie genoten hebben van wat ik tot nog toe allemaal heb laten zien. Morgen zijn we er weer, ook weer met een video, maar blijf in de tussentijd ook gewoon onze Facebook in de gaten houden. En kijk natuurlijk op www.slagwerkrant.nl voor het geschreven verslag.